Oké, zijn we aangekomen bij de volgende gang. We hebben een ravioli gemaakt. Die maken we zelf. De buitenkant is van rode biet. Hij is gevuld met ricotta, spinazie en wat dragon. Dan hebben we aan de zijkant hebben we wat rode bietjes. Die hebben we al voorgegaard. Die poffen we eerst op de barbecue. Daarna pellen we hem. En we hebben een van rode bieten sap met wat aceto hebben we eigenlijk een glaze gemaakt. Daar leggen we hem in en dan, zo leveren we hem aan. Dus de bietjes zijn al gaar. We hebben hier wat radicchio. Dus dat is een soort wat bittere groente. Die hebben we ook op smaak gebracht met wat aceto. Lekker. We hebben wat panko. Hebben we wat uitgebakken in bruine boter met wat knoflook. En aan het einde gemixt met wat hazelnootjes, echt voor het krokantje. Mooie smaak erop. We hebben voor de krokantjes hebben we wat gebakken in bruine boter gebakken prei. En om het gerechtje af te maken hebben we olie gemaakt van dragon. Wat hebben we voor dit nodig? We hebben 2 borden, die zetten we straks in de oven. De oven staat op 160 graden. Ik heb alvast een pan opengezet met kokend water. Als het water aan de koken is, doen we straks de raviolis erin. En dan 3 minuutjes erin. Ik heb een timertje alvast aan de zijkant gezet. Als op het moment dat je de raviolis erin doet, zet het vuur uit. Anders kookt het zakje stuk. En dat willen we natuurlijk niet. In de tussentijd ga ik dit doen. Kan Nelson nadenken over moeilijke vragen. En dan... Moeilijke vragen. Ja, toch? Inderdaad, ja. Zeker weten. En je vertelde, hè, als die bietjes op de barbecue, hè? Ja. Maar stel, hè, als mensen geen barbecue thuis hebben, hoe zou je die dan... want je doet dat voor de rooksmaak, denk ik, hè? Ja, voor de rooksmaak en het geeft echt een mooiere, intense smaak wat we voor dit gerecht willen hebben. Precies, ja. Wat we zelf wel eens gedaan hebben, vroeger, dat ik nog bij mijn oude huis hadden we ook geen barbecue. Ja. Wat deden we? Eigenlijk had ik een kuil gegraven in de grond. Oh ja. Had ik wat kooltjes aangestoken. Ja. En daarop had ik gewoon een rekje neergelegd. Ik heb nu dan bijvoorbeeld zo'n rekje. Ja, precies, zo'n ja. soort rekje erop gelegd. Kippengage of zo, hè? Ja. Zo, En dan die kooltjes mooi erop en hadden we hem afgedekt. ja. Nog wat hooi had ik er toen bij gedaan. Ja, weet je moet een beetje creatief zijn. Ja, precies. Ja, ik kan me voorstellen. En niet iedereen een barbecue thuis heeft. Precies. Dus, te gek. Oké, dus ik heb die raviolis heb ik erin. Ik heb een timertje op 3 minuutjes. In de tussentijd die radicchio en die hazelnootjes in bruine boter bakjes kan je op het kokend water of op het water leggen. Het water is warm, dus de temperatuur gaat erin. Zorg niet dat dit bakje is onder water, want dan loopt het water erin, dus dat willen we niet. De bietjes kunnen er ook bij. Dus dan kunnen we straks in 1 keer afmaken. Top. Het timertje loopt. Ik zet de borden in de oven. Zo, die olie is echt intens, hè? Ja, die is Hoeveel- echt... Want hoeveel gebruik je hiervoor? Wat is een beetje de verhouding? Wij gebruiken 80 gram kruiden op 400 milliliter druivenpitolie. Oh, druivenpitolie gebruik je. Ja. Maar je zou ook zonnebloemolie kunnen gebruiken? Of waarom kies je Zeker voor? wel. Ja, het verschilt eigenlijk. Als we maken bijvoorbeeld op basis van nootjes of Precies, ja. weet ik veel, Ja. sinaasappel of limoen, Ja. dan doen we zonnebloem. Oké, En ja. bij kruiden gebruiken we meestal druivenpitolie. Oké, ja. Ik vind die smaak net iets, maar dat ben ik hè. Iets ronder of zo, pakt hij net iets Ja, beter. hij pakt hem net iets mooier op. Ja. Dus dat eigenlijk. Ja, wel gaaf. Uiteindelijk hebben we een leveranciertje gevonden in Italië. Die maakt hele mooie ravioli stampers. Oké, ja, Dus heb je in precies. alle Ja. vormen en maten. Ja, dat je gewoon gelijkmatig. Ja. Nou ja, dat is wel te gek. Ja, dus je gaat niet met zo'n roller over de bank heen, zeg maar. Nee, dat deden we vroeger natuurlijk ook met Precies, een rond stekertje. Ja. Maar uiteindelijk werkt het niet mooi en dit werkt eigenlijk gek. Weet je, nu hebben we een mooie vriezer gekocht, die gaat tot min 60. Nou ja, En dan meteen kunnen we echt snel massa maken. Snel shockvriezen, ja, is te Ja. gek hè. Ja, je ziet ook dat dat vaak met vis wordt gedaan. Hè? Als er dan verse vis, volgens mij doen ze in Japan veel hè, met die tonijn. Snel shocken, Ja. zodat echt de kwaliteit eigenlijk gewoon klopt. praktisch hetzelfde blijft als verse vis. Hè? Ja, Gek, dat is mooi. echt gek. Ja. Oké, in de tussentijd, de radicchio, kunnen we even checken of die warm is. Yes. Ik vind het altijd makkelijk om hem op een doekje te leggen, dus dan weten we zeker dat hij niet
dat het niet druppelt. Is goed warm. Ja, ik zie hier aan de boter dat de boter ook gesmolten is. Dus dat is perfect. En tussentijd gaat de timer af. Dus dat betekent dat eigenlijk alles klaar is. Klaar om te gaan. De ravioli hebben we alvast in de saus gedaan. We hebben een saus gemaakt op basis van rode wijn. De alcohol die is eruit verdampt. Dus stel je bent zwanger, mag je dit ook gewoon eten. Ja, goed om te weten. Ja, toch? Oké. Als jij deze eruit wil halen. Ja. Hoe doen we dit? Knip je de bovenkant eraf. Zorg echt dat hij niet kantelt, want dan ben je in één keer al je saus kwijt. Om het zakje in je hand te houden, kan je zo met de lepel eigenlijk de raviolis in het midden van het bord leggen. Thanks. Zo. Soms zie je ook wel dat die zakjes een beetje aan elkaar plakken door de hitte. Ja, klopt. Zie je vinger ertussen en dan hartstikke mooi open. Zo. Yes. Kijk maar dan. Zijn deze ook willen? Yes. Ietsjes kleurrijk, hè? Ja, dat is echt leuk. We hebben echt wel mee geëxperimenteerd, omdat hoe willen we nou echt zorgen dat de smaak van het deeg nou ook echt mooi de groente opneemt. En, Ja. Het is wel echt wel een leuk project geweest. Want zulke dingen leren we natuurlijk eigenlijk niet op school. Nee, inderdaad. Ja, en op basis van echt dagen experimenteren dan Ja, we hebben nu de komen tijd, we komen overal achter. Dat is echt heel hè? De leuk. restaurants zitten dicht helaas. Ja goed, dat is dan misschien weer het positieve aan de hele corona gedoe. Ja, precies. Oké, dus dan als jij deze mooi overheen wil verdelen. Gewoon over de raviolis in? Ja, alsjeblieft. Oh ja, je voelt het wel, hè? Mooi crispy. Ja, dan heb je ook echt een krokantje in het gerechtje. Lekker. Hoe had je deze gemaakt, zei je? Radicchio, die doen we bakken. Ja. En dan marineren met een klein beetje bietensap doen we inkoken. Met Oké, een beetje ja. aceto. Ja. En dan doen we er doorheen, want anders wordt hij heel erg bitter. En dat is echt niet wat we willen natuurlijk. Precies, ik ben wel dol op bitters, hè, maar te veel bitters is... Ja, anders wordt het negatieve bitters. Ja. Dat vind ik echt zonde. Ja, dat is je eerste biertje, hè? Precies. Ja. En dan om het gerechtje af te maken hebben we wat gefrituurde prei. Die doen we er overheen. Ja, dat geeft echt dat mooie laatste touch in het gerechtje wat we nodig hebben. Dus nogmaals, we hebben een ravioli gemaakt van rode biet. Hè? Dus we hebben een mooie gepofte rode biet van de barbecue. En het deeg van de ravioli is gemaakt van rode biet. Gevuld met ricotta, wat spinazie en een klein touch van dragon. Eet smakelijk. Super.